Hierachter moet zometeen het olifantenverblijf komen. We kennen het dierenpark al van Stichting Leeuw, die katachtigen nieuw leven geeft. Er zijn al 5 leeuwen naar Afrika gebracht. Maar nu pakt Hoenderdaal het nog groter aan. Groot is altijd relatief als je over olifanten praat natuurlijk. Hè. 2 hectare uitloop krijgen ze en een stal van 20 bij 60. Dus het wordt niet echt piepklein, maar voor een olifant is ruimte natuurlijk alles. Steeds meer landen verbieden het gebruik van wilde dieren in het circus. Er zijn daardoor nogal wat olifanten die een goede veilige plek nodig hebben. Je praat dus de 200 en 300 olifanten. Maar de jongere vrouwtjes zullen nog in dierentuinen hun weg wel kunnen vinden. De oudere dieren zal lastiger zijn. Hier moet de stal komen voor de olifanten. Op dit veld. De leeuwen relaxen ondertussen in het zonnetje. Zij hebben een mooi plekje. Maar is een olifant ook tevreden met de opvang in de polder van Annapolona? Eigenlijk is een olifant makkelijker. Qua groep niet, hè. Qua sociale structuur is het een heel ingewikkeld dier. Maar olifanten, ja, behalve dat ze heel sterk zijn, ja, je maakt je hek zwaarder en zo, is het niet dat ze over het hek springen en iemand opeten. De olifanten moeten via Hoenderdaal uiteindelijk in een groot park in Thailand terechtkomen, waar ze kunnen gaan genieten van hun oude dag. Maar er is nogal wat werk te verzetten. Er lopen nu 2 paarden, maar verderop in de verte zie je een hek overdwars staan. En hier, dit is ongeveer 2,5 hectare uitloop. Ja, ik hoop dat we dan ergens in oktober volgend jaar de palen kunnen gaan slaan. Voor zoiets staat, dan moet je realistisch zijn, dan ben je wel een half jaar bezig. En als het eerder lukt, lukt het eerder. Daar ben ik alleen maar blij.